Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. Dan we pikken paar Aladdin dekkelisten in Otroban. Bunda, Suffisant, Paradera Babé, Sint-Nicolaas. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeur. Desma in Gost, Dordrecht, Turnhout, Antwerpen, Brussel, de Comic-U, St. John into SCCN. Met die na a decaloog. Afgestudeerd van decalogische faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. Wel, Superman is home. Hij is er weer en dan moet ik iedereen die een bijdrage heeft geleverd bedanken namens de ouders van Lucas. Je weet over wie ik het heb toch zo. We zijn terug. Na 10 maanden weer in Isle of SMA Suriname. En de ouders van Lucas, die kleine jongen van lastige rasta zoals we hem kennen. Wel, hij is gezond en wel terug. Nog wel aan medicatie. Maar we kunnen zeggen, Lucas heeft kanker verslagen. Zo, gelukkig zo. Wel, hun dank is groot en zij bedanken SZF. Iedereen eromheen. Volkshuisvesting, Armulhof, het MDO, de huisartsen, kinderarts en de Smadape in Bucaramanga, Colombia. Dus we zeggen, Superman is er weer. En dokter Alexandra apart bedankt. Dus onze kleine Superman, hij is terug in Suriname. Ouders gefeliciteerd en veel succes toegewenst met jullie herstelde zoon. Tapadek. En eenmaal het taxibedrijf over volksgezondheid. Dan hebben we ook nog goed nieuws. Want Pobenko Jeremiakba in de maand augustus. Taki de ziekenhuizen ben kisun sing wan deel voor a sentiment a cupula die de bem kisi. Dan no de mogen we je rustig geruststellen. Kom tot rust. Alles is toch terechtgekomen binnen de afgesproken tijd. Lekvatori ben taxibedrijf na Satori City Center. Oké, je geberekend zou het taxibedrijf in een kwestie die toch zo. Want lekva Kenny B. Bessingasan in de wambiki mananga afspraak. Dus je moet je houden aan gemaakte afspraken. Zo is het gebeurd dat nog net op tijd. Binnen een rand voor een afgesproken tijd als aan gebeurt. Dat acupula, een sentiment in het ziekenhuis. Ben kisun sing ete. Condority. Het gaat om een bedrag van 48,5 miljoen. Dat is gestort op rekening van de ziekenhuizen. Dus im gebreken eerst 100 miljoen. Nee, gaat een miljoen gewoon 100 miljoen achterstaan. De maar ben jukwa sentiment kon gedenkbaar. En dat de rest Condority. Het gaat hierbij om respectievelijk 10 miljoen voor Slaas ziekenhuis. 18 miljoen voor academisch ziekenhuis. Sint Vincentius, dat ik kies sing 3 miljoen. Diakonesse ziekenhuis ook toe ontvang 3 miljoen. Regionale gezondheidsdienst RGD 5 miljoen. Psychiatrisch Centrum Suriname, Oesabding in volksmond, Pomusterjari, Cholera of Kanaal 6, Kisunsing, 2 miljoen SRD. En in gebreken taki, Amungra Medisch Centrum, dat we in Naikeri, Kisunsing, 2,5 miljoen. En in Marowijne Ooststad, dat we de Marowijne ziekenhuis, Kisunsing, 5 miljoen SRD gestort op hun rekening. Zo. Dus dan nog een keer, Broeia Doris, Naaf, Komme Doris Moro, dat zegt de lachende minister die altijd een smile op zijn gezicht heeft. Ik heb het over Anton Elias. Zo. Wel, op de vraag, if a verhoging die a personeelbok kies sing, if dat het Dorothy ete, gaat dat nog door?
door. Wanneer minister in meldde dat Alassane de kannen en kruiken, die kannen zijn vol en die kruiken zijn niet gescheurd. Maar men wilde eerst voldoen aan die betaling en dat is dus gedaan. Dus nog een enkele broeia Doris, naf, komme Doris. Even lezen, tekening en volvo. Tapadek. En iedere tak na tingelingeling, a schoolbel ring. Nee, werkelijk tingelingelingelingelingeling. Sokling sing, tingelingeling, schoolbel ring. Maar tot nu toe zijn bepaalde leerlingen in opstand. En wanneer ik zeg die leerlingen zijn in opstand, moet je niet vreemd naar die radio kijken. Dat wat? Dus die leerkrachten zouden actie voeren, maar hebben geen actie meer gevoerd. Ze wouden, nee, pardon, niet wouden. Ze wilden en waren van plan actie te voeren, maar die leerkrachten hebben geen actie meer gevoerd. Ik zei toch eerder dat hier Tori bekon City Center plus me melden you taki een Lilian Verrier, Prinses Fiona go in gesprek naar BVL de zomaar voor de dal van Niemen Frans Beckenbauer ben Biggie Poika. Ik verstaan samen bedoeld zo we Arkino. Maar het kind staat centraal en dat gaat het niet om één kind, maar 35 leerlingen staan en stonden en staan nog tangen nou dit nap centraal. Leerlingen van de Mulo Ellen moesten vanaf de tweede schooldag staan. Eerste schooldag ook, want vanaf 1 oktober was er een tekort aan meubilair, waarbij 35 leerlingen staande ovatie, dus in opstand 35 leerlingen stonden letterlijk centraal doordat aan meubilair no bende. Naar zeggen van Senora Idu, directeur van de Mulo school, daar heeft zij al contact gemaakt met de afdeling inspectie. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat noudelijks als score vang aan. Dat zijn die leerlingen al in opstand. Niet dat ze in opstand zijn omdat ze gekoefkaficeerd zijn. Nee, ze staan centraal letterlijk. Dit napu staande ovatie. Kan je je voorstellen? Want ik was gisteren even op bezoek bij Milo Kerklaan. En ik zag 2 jongens daar in stretchbroeken. De directeur van de school zei: jongens, jullie kunnen niet zo op school komen. Toch? Nee, dus, nee, maar kom toch even naar die leerlingen. Want ik heb gemerkt dat die ene school in de stad ook al begonnen is bij Times Mall. Daar die school. Dus is druk bezocht. En daar staan ze ook in opstand. En staan ze centraal. Maar ze zoeken geen meubilair daardoor. Maar staan gewoon en gaan toch niet vroeg naar huis. Maar, im geberekend taki, naar zeggen van Senora Idu, de directeur van de Mulo school Ellen, maakt ze zich wel druk, want als dit probleem qua meubilair niet is opgelost, want im geberekend tak de school kan met verouderd meubilair, want zij is daar als directeur, maar enkele van die stoelen en tafels, zij moet belief praten met die stoelen en die tafels. Weet je waarom? Die tafels zijn veel ouder dan haar, dus verouderd meubilair, en met tak no de tekort de leerlingen om behoorlijk te kunnen zitten en les te kunnen volgen. Dus de 35 leerlingen, ze staan letterlijk en figuurlijk centraal. Je leest tekening en volvo. Tapadek. En het was eerst coming out day. Dus 1 dag maar. En toen werd het coming out week. Ik merk steeds langer, want meer mensen sluiten zich aan. Is het ook? Wel, no, de atroan gay Pride Month, want neem geberekend dat je Asandis kon start bakadi in 2011. Meneer Ronnie Asabini. Nee, pardon, ik heb die naam lang niet uitgesproken. Ronnie Asabina, ja zuiver, volksvertegenwoordiger toen, bent door een heel ruwe uitspraak dat homoseksualiteit met wortel, stengel, tak en trekhaak zou moeten worden uitgeroeid. Dat toen desma ina LBGT, den brokke postboy, den tranga bobbyboy, de oom Rachel nanga tante Erwin, ben bundel des revi. En toen hebben ze gezegd, nee, zo is het genoeg hoor. Nu moet mijn rekening beginnen te houden met ons. Zo, oké, zo, je geberekend zijn we taxibedrijf, zo. En toen begon het. Wel, im geberekend tak nu, een x-aantal jaren verder, dan praten ze over een Pride Month. Naar zeggen voor Imram Touw, dan man de van mening dat het niet alleen gaat om de LBGT's, dus de lesbiennes, gays, transgender, is dat toch? Nee, maar het gaat ook om hoe de gemeenschap deze mensen laat voelen. Want if desma een vierde streef gevangen in een lichaam waar ze eigenlijk niet thuis horen, dan moeten wij als gemeenschap dat kunnen accepteren.
accepteren en de mensen niet drukken in een hoek. Iedereen dit ook zo. Daarom Asana, kom uit de kast. Kom uit de kast. Welke kast? Is het een keukenkast of een one-kast die gemaakt is daar bij Doe Het Zelf? Nee. Dat is een figuurlijke kast waarin de mensen zijn omdat ze hun gevoelens niet uit de kast willen brengen. Dus maar eigenlijk me vind in aher Pride Month DC. Juist in a Pride Month DC. Dat me vind om mijn bar Free Bill Cosby. Ik zeg nee. No. Free Vincent. Nee, even eerlijk. Nee, zou je elkaar radio zo vreemd? Free Vincent, weet je waarom? Kijk, hij heeft zijn trekhaak gebruikt. Vast in iemand trama bumper. Voor haar allemaal uit de kast. Nee, denk er even over na wat ik bedoel. Isabi tono no bigi luka radio met Atibrong in deze coming out month. Nee, is geen coming out month meer. No? Het heet Pride month. Wel, met Pride, he gave them a right. Isabi toch wel ongevraagd was die camera in de kast om die ene man te helpen om uit de kast te komen. Isabi toch, ik kan relaxes in play om een staring daar. Isabi toch, bouillonblokje in soep. Isabi toch, ik heb dit. Nee, ik bedoel, als je soep kookt, zet je wat, je kan zout zetten, maar met een bouillonblokje komt het altijd beter. In een soep bedoel ik zo. Je leest tekening en volvo zo. Maar, im geberekend taki, naar zeggen voor Imram Thuis, dan een feestelijke opening die bende in zus en zus, want het was in zus en zo, maar voor deze gelegenheid denk ik aan in zus en zus was allemaal bedoeld voor een start voor een Gay Pride Month in Isle of SMA Suriname, die ervan start. Je leest tekening en volvo. Tapa dek. En dan de actie DC Armand Jurel. Tak fawaka zij gebeur eigenlijk. Want uyere taki. Alla ingi da pesana mi mati in mata. De gekoef kafiseert wat altijd mi meldono. De inheemse ook al zijn ze uitheems geworden. Mielijk adekkeloog. Altijd op contact naar de ingi dorpu. Dus met Sabrina precies zeepsa. Want chimpis koef kafisatie vindt plaats daar. Dicht bij het Indiaans dorp. Het inheems dorp Mata. Maar vindt dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo dat er gronden dicht bij het dorp zijn uitgegeven aan iemand die daar komt om een houtkap te doen. Deze Armand Jurel taxibedrijf tak ano alasan is gebeurd in het district dat hij ervan op de hoogte dient te zijn. Maar als het gaat om zaken op een bepaalde schaal waarbij er koefkafisatie kan ontstaan, dan moet hij zorgen voor rust in het district en dat gelijk aan greep in. Die de ma aksamantaki, wat vindt hij van de jaarreden van de hele meneer voor de tweede keer bronvermelding verplicht appendie in de branding? Dan mag geef aan dat yes, we can do the job, but we must not become Pina like Job. Ik heb hem dit ook zo. Je leest haar tekening en volvo. Ook toe DNA-voorzitter, de eerste onder de gelijken, de vrouw met de grootste achterban in het hele land, betak werkelijk Israël volg a jaarreden voor een hele meneer voor de tweede keer, maar attack netelijk voor abe volg de jaarreden voor elfene toen der tijd dat bij actie Israël sana een realisatiekracht, want steeds wordt er zoveel uitgelegd. Leg walesa taxibedrijf full tank tot de rand, Mata Jurodor of Louis Doedel Dentori. Dan weet je dat wel een vertraging, ik kom het te wanen, maar naar zeggen. Voor mevrouw Jennifer Geerling Simons, de eerste onder de gelijken, dan ligt het vaak aan onze lage realisatiekracht bij de overheid. Hier, Arkiboom. Anomie lek dekkeloog tak asandati. Dat nasa mevrouw Jennifer Geerling Simons geeft aan dat heeft ze kunnen halen uit die jaarreden van de president, waar hij duidelijk aan heeft gegeven veel te zullen willen doen, maar het ligt ook aan de uitvoeringscapaciteit van ons overheidsapparaat, dat toen ze voor bureaucratische vertraging nom komen te wanen. Anders gaat het heel moeilijk zijn voor do the job. Maar ligt van een hele meneer voor de tweede keer taki. He believes he can fly, but he believes that we can do the job. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En den kel met bus voetja straf man. Maar kertelijk driskoot of bak dat kofado in wang. De werag reis pak je maar naar bidje voor oren. Zij gebeurt eigenlijk jongens zo. We dan met barbecue amang sa volg op de ecologie. Amai ta garnisoen spat dape.
Isap ibe met contact na dekoloog misref bereip sadape na derde rijweg schoolpost mibe sena foto van wagigiu. We met contact na dekoloog met op taxibedrijf authorities. Helemaal rond de tafel fulltime commit a volksmuziekschool. Want u ben ko Jeremia. Dat kwam tori gebeuren. Waarbij 3 vermoedelijke politieagenten bij betrokken zijn. Uno een kaardening en wat een zaak den onderzoek bij een burger. Bij verleen assistentie voor voorkomt dat kap klein ben ticket want to boy dape in abiertief Sofia. Pot de man in Ewagi. Rijtja de man go in veiligheid. Maar hij werd achterna gezeten door 2 burgers in een auto. Vader en 2 zonen. Nee, en 2 burgers. 3 burgers in een auto. Ik heb hem de talk show. Geen hamburger van lekkies man. Burgers gewoon libisch. Maar we bedoelen oh cijfer aarkie nou. Wel im gebreken. Taki vader en 2 zonen zaten een auto achterna. Waarin 1 man reed met 2 vermoedelijke jonge mannen. Wie's leven in gevaar was. Dus zo ze voorkom. Dat tacklebox bem ticket de man. De man dat reed met zo'n auto weg. Om die jongens in veiligheid te brengen. Op gegeven moment. Dus is er vast van mijn diatori. Ja, een no-dekoloog sabatori. Maar is vast aan de. We wachten die officiële gegevens voor zo'n taxibedrijf Fulltank. De awagi na de vader en 2 zonen. Ko haal atrawagi in. Waarin die 2 vermoedelijke blakke boys zaten. Zonen met ze. Maar de man vermoedde. Dat de boy dat bepot wan feit. Maar Arkino, jullie burger nog kan take je eigen recht. Dus de atra burger bij wan tjade mango in veiligheid. Maar dat kap klein komt het awagi ernstig. Heer wagi kies kap verwondingen met tegen die auto was al aan het bloeden. Nee, wagi nee bloeden. Maar anyhow, die schade op die auto is aanzienlijk. Dus dan massa abawagi. Rij langa go naar schoolpost leiding voor zoek Clara Tori dape. Leidingpost aangekomen. De man kies aan melding tak nee. De man Dorothy naar Bagdad. Derde rijweg schoolpost dape Atori moest worden afgehandeld. Dus onder begeleiding van politie-sirene dat de man reed Dorothy naar Bagdad. Oké, ik heb het over derde rijweg kwata. We lukken nou naar dape asan go verkeerd. Want tefkeba, een man die bij waar rijdt de man go in veiligheid. Dus de bestuurder van die auto die kapverwonding heeft gehad, hij werd ook in verzekering gesteld. Maar dan wat heeft hij gedaan dan? Wat heeft hij gedaan, zo? Toevallig nou een massa gwa gym toe. En is dat vast aan de dog. Mensen die trainen meestal hebben onze gym gereden. En zo altijd in de auto. Handschoenen is dat toch. Ubatra watra. Ubatuk meestal is het altijd bij de hand in de auto. Want je weet nooit wanneer je even langs de gym rijdt. En denk ik, maar nak was aan het boer direct. Is dat toch een superset arme benen. Is dat van dit ook zo? Arkies aan mijn bedoel nog zo. Dus dat is er vermoedelijk door deze politieagenten drugs in het voertuig geplaatst. Zo dusdanig dat een drugsplaats dicht bij een handschoen van man. Maar dan man tak wacht. Een handschoen dat naf me. Maar dat if een drugs door onder een handschoen. Maar dat oh. Je begrijpt, zou het taxibedrijf toch zo. Dus de 3 scooters zijn betrokken in Asandis. De 3 justitiële criminelen. Na een handeling die zie. Het dof appear voor eigenlijk een KPS Suriname. Dus met deze handeling, dan leidt het imago van het KPS Suriname een ernstige deuk. En hem geberekend taki. De zaak is in onderzoek. Voor kan Sabrina precies sang gebeuren in een specifieke toridis. Den kill met bus voetja straf man. Mom lubun tak dadelijk drisko toef bak dat no fadon in wang. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En vandaag. Ja, vandaag woensdag 3 oktober in geberekend zou gebeuren dat een presidentiële onderhandelingscommissie Alcoa om 7 uur 's avonds in de Royal Ballroom van Royal Torarica op een persmeeting, een informatiesessie waarbij er informatie zal worden verstrekt vanuit de commissie naar de totale gemeenschap. Want er zijn vaak vragen gesteld, waarom komt die commissie niet in het hoogste college van staat, DNA, zodat de vragen kan worden gesteld. Maar je weet, je hebt DNA en DEC. NA, oké, zo, Dek NA is live Facebook, maar dit is ook de bijna like Dek NA, want you, zij Volvo, kan stel je vraag via een e-mailadres Arkino, dus cie.alcoa@gov.sr, of je kan sms'en of whatsappen naar 866-2120 of
uw bericht sturen via de Facebookpagina Presidentiële Commissie Alcoa. Dus aan een grap, aan een joke wemmeki. Het zal live te volgen zijn via SCCN kanaal 17.3, via kanaal 8.1, via kanaal 8.2 en GovTV op 8.3. Dus tijdens een persconferentie, you kan stel je vraag, you kan participeer actief en als en indien je lijfelijk aanwezig wil zijn, 19 uur, dat wil zeggen 7 uur, in de Royal Ballroom van Royal Torarica, vandaag 3 oktober 2018. Je toch, je begrijpt zo. Je leest haar tekening, het WhatsApp-nummer nog een keer, 866-2120. Je gebruikt een taxibedrijf dat je kan participeren om ook jouw vraag te stellen. Je mag hem voorop af. Dus ik kan begezien. Ik bedoel, ik kan begezien die mijn konono dekba. Dan ben je zeker dat jouw vraag ook gelezen wordt in deze persmeeting met de Alcoa-commissie vandaag 3 oktober. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Mathura draagt de leiding van PCS over aan Jatnanan Singh. Nee, niet mevrouw Krishna Mathura. Nee, begrijp me, Boeng Arki. Zie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Het gaat hier om Daya Shankar Mathura. Heeft dinsdag, dus gisteren, de leiding van het PCS Kanaal 6 overgedragen aan Raj, weer een andere Raj Jatnanan Singh, die nu daar met de scepter zwaait. Zo, want im geberekend taki, kanaal 6 ik kies wanneer upliftment, wanneer facelift, demo kies wan makeover. Im geberekend tijdens een afscheidsrede. Dat Mathura benadrukt taki, lek bedrijfseconoom en die leiding dape en het PCS heeft meer dan 68 miljoen aan vorderingen en 40 miljoen aan schulden. Dus als je aftrekt, dan hebben ze een positief balans. Zo zie je, de school is net begonnen. Dus de tweede klas leerlingen van de Mulo school hebben wel begrepen wanneer je praat over balans. Want houd toch op, boekhouden. Je hebt je schrift al, je boek is al gekaft. Je begrijpt wat ik bedoel toch zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar ook toe in een kwestie. Dan want trasan deze ook toe ik go in gebruik gelijk. PCS Kanaal 6 neemt een spoedeisende psychiatrische centrum in gebruik. Dan want de man ook toe op de eigen spoedeisende dienst. Dus if doelekilo, seki edit, seki weven, begin doelekilo. Dan hebben ze ook een spoedeisende hulp. Dus een EHBO in geval je zeker in kas valuit. Je hebt hem dit toch zo. Je leest haar tekening en Volvo. Minister Anton Elias van Volksgezondheid. De minister met een smile op zijn gezicht was de eerste die daarvoor... Oh nee, sorry. Nee, bijna me begrijp verkeerd dat hij de eerste patiënt... Nee. Hij was de eerste die daar aanwezig was om de gebruikname van dit unicum, dan dat je als spoedeisende hulp die PCS kiesie, dat amam de eerste man dat je voor applaudisseren. Nee, dat hij de eerste was die is onderzocht. Nee, houd toch op man. Nee, miscommunicatie. Sorry, je hebt een verkeerd begrip als je dat hebt gedacht. Zo, wel, het is een unicum voor Suriname, dat als psychiatrisch centrum Kanaal 6, Nono de Kisuntsing en eerste spoedeisende hulp. Dan wat taki in geval de man afwacht te lange, de man kan je met spoed. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. Naar zeggen voor Marlon Rosenblad, dan kunnen we leven in de hoop en sterven in de verwachting. Want naar aanleiding voor een jaar reden voor een hele meneer voor de tweede keer. De actieondernemer Marlon Rosenblad, wat hij denkt van de hele situatie, waarin er zoveel hoop is geschetst voor de economie. Maar in berekend dat Chandrika Persat Santoki ben Takasanikba meer dan 400 bedrijven zijn gesloten. Dus meer dan 400 ondernemers draaikopjes zijn over de kop gegaan. Desondanks weer meer in een jaar reden voor een hele meneer voor de tweede keer. Zijn er ezeligheid, zijn er excellentie, dat hij hoopte, misschien uitgestelde teleurstelling, maar hoopte omdat er ondernemers zijn die het heel goed doen. Misschien bedoelde hij Marlon Rosenblad met zijn tonka, is op vast en hij gokbat ook zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar, lik van Marlon Rosenblad betekent tak atawa mang eriger moro chef.
En de man tapadek, ik begrijp sa mij bedoelt dat man tak. Afat tawa ma eriger mora chauffeur zei rea bus. Wam no a bus komt door het iwan gotro. En de volksmuziekschool moest sakapusu. So ma suma pota bus dape ina gotro so. Je leest haar tekening en volvo. Dus ook Marlon Rosenblad, ondernemer, schijnt niet onder de indruk te zijn van de jaarreden van de hele meneer voor de tweede keer. Belofte op belofte voor de zoveelste keer. Weet je, ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.